Zal het hekje even man? Nou, ik had de sleutel net. Oh. Weet je? Hey. Ben je nog saboteerd of ben ik nog salair? Goeiedag. Ja, beide misschien. Ik weet niet. Beide Of misschien gaat het altijd zo? Ja, dan een beetje rustig aan beginnen. Dat de trainer altijd als eerst is? Nou, dat jij hè? En wat makkie goed. Ja, dat zit hier, hè? Ik heb wel vaker meemaken hier dat we boven ons staan dat we maar hier al op een flikker kregen. Dus Ja? eerst maar één voetbal. Oké. Ja. De thuisploeg SV Donkerbroek is Joert zwier favoriet. Want ze hebben al het 10 wedstrijden die ze dit seizoen spelen hebben woen. Maar een tegenstander Joert, Sportvereend uit Oudebekeer, had dit seizoen nog maar 1 punt hellen. Gelukkig weet de coach van Sportvereend, Jan de Wolf, precies wat er barren had. Je moet gewoon vandaag 90 minuten heel scherp zijn. Je man niet laten lopen, die dingen, daar gaat het vandaag om. Duidelijk? Jongens, het begint direct bij een goede warming-up. Maak er een mooie pot van. De eerste 20 minuten, die is belangrijk. Ja? Hé, 1 tip nog. Zij hebben maar 2 benen, hè? Evenveel als jullie. Godverdomme, ik wil hier niet afgaan, hoor. Hé, ik woon in, is het niet 3.000, 4.000 mensen. Iedereen kent me daar. Ik wil niet afgaan, hoor. Hé, knokken. Ja? Hé, boys met z'n allen. Come on. Ja, kijk nou wel op die tekeningen, hè? Jos, jij staat er ook bij. Ik zit er al uren. Oké. En dan de wedstrijd zelfs. Voor Sportvereend, hier in het zwart-wit is het wichtig om die eerste minuten goed terug te komen. Want je willen net binnen 4 minuten al... Ai. Daar weer er al. De voorsprong voor Donkerbroek. Ah, jammer! Ik kan hem aannemen, hè? In het 16, dat mooi nooit. Ja, en dan wordt het een drege midje voor de man uit Oudebekeer. Zeker als Donkerbroek na 20 minuten de 2-0 maakt. Met de lopende mensen mee. Eigen man weer. Ben je bang dat ze de kopjes wat hingen nou? Ja, nog net. Maar die perioden hebben we meestal wel in wedstrijden. Dan knakt er wat. Maar de veel! Jelle hoe de spelen draaien 0. Ja, weg, hè? Ja. Zeg al, hè? Ja! Hoppa! Wat een mondelinge pot. eigenlijk. Ja, het is wacht voor het woord, hè? En voor de rest, scheidsrechter maak je. Ja. Mooi daar, hoor. Uiteindelijk maakt Donkerbroek nog 1 doelpunt en hebben ze dus een gemakkelijke midje.